De budget in Friesland staakt in de lieds- en grutmetaalsector. Doel is leensverheging. Werknemers willen budgetting van vakmanschap en een beter leen als blik van deze budgetting. Bedrijven die Friesland maaidag onder de staking binnen onder andere Batavus, VDL, Mokobouw en Polem. In totaal hebben ze aan 150 mensen het werk deadline. In de zaak van de moord op Henk Eker uit Jesterwoude is toons die een 22-jarige man uit Macedonië onhouden. Eker werd in januari dit jaar deersketten in zijn wemplak. De man die nou onhouden is, waard al een skof door de politie zocht. Eerder werd een zoon van de Amsterdammer onhouden. Die is eerder deze week vrijlitten. Hij is nog wel vertochten. Burgemeester Jurrit Visser van Skilge heeft zijn ontslagen ontberen in verband met zoensproblemen. Visser zit al een skof thuis met ziekteverlof. Zijn functie werd op dit tijd waargenomen door de eerdere burgemeester van Haren, Ron Bats. Visser houdt officieel op 1 december op. Hij is sinds 2002 burgemeester van Skilge. Boven Vlieland werd op dit stuit een wrak burgen. Het zou mogelijk in om een Engels schip dat er in 1866 zonken is, de SS Millbank. Het wrak vormt een gevaar voor de schipvaart op de Noordzee. Het is al het vierde wrak dat Rijkswaterstaat dit jaar voor een deal oprommelt. Vannacht kalm en helder waar, op een soort plakken vroostende groen. Aan de kust en op het water wordt het 7 graden. Morgen sinds geen waar, 15 graden. Er zit een vrij krachtige eerste wind die het letter nog wat onhelpt.